Atlantisch orkaanseizoen breekt een record. Niet eerder was het in Nederland in november zo warm. En een van de sterkste tyfonen ooit geregistreerd richt enorme schade aan op de Filipijnen. Dit is de top 3 meest spraakmakend weer van deze week. Recorddrukte op de Atlantische Oceaan. Deze week verscheen tropische storm Eta op de Caribische Zee ten zuiden van Jamaica. Het is al de 28ste naam van dit seizoen. Niet eerder sinds het bijhouden van tropische stormen en orkanen zijn zoveel stormnamen in één Atlantisch orkaanseizoen gebruikt als dit jaar. En het orkaanseizoen is nog niet voorbij. 2 november gaat de boeken in als de warmste novemberdag ooit gemeten. Niet eerder was het in november zo warm als afgelopen maandag. De temperatuur liep in de beeld op naar 19,3 graden. Het was een vreemde weerdag. Zeer zacht, maar wel met veel wolken, buien en een stevige wind. Supertyfoon Goni raasde deze week over de Filipijnen. Met windsnelheden van 315 km per uur behoort Goni tot de 3 sterkste tyfonen ooit aan land geregistreerd. De schade is enorm, zowel aan gebouwen en wegen als aan de gewassen. Ook zijn er minstens 16 slachtoffers te betreuren. Bijna 1 miljoen mensen zijn uit voorzorg geëvacueerd en zitten nu in noodopvang. En dat waren ze alweer, de top 3 meest spraakmakende weerfenomenen van deze week. Tot de volgende.